We gaan ons opmaken voor de eerste doorkomst hier op Waterslei. Daar zijn er nog een viertal ronden te rijden. De mannen vooraan krijgen weer wat meer speelruimte op dit moment van het peloton. Waar we de 5 punten hadden bij de bergsprint voor de nummer 66, betekent voor de Duitse Victor Wedekind. 3 puntjes voor Cyril Hoogwerf. 2 puntjes voor het nummer 23 in de achtervolging. Daar ook de punten gescoord door Melvin naar de lijn namens Isorek Cycling. En nog 1 puntje was er zojuist bij de eerste klim voor het bergklassement voor het nummer 83. We hebben daar ook Mikal Soltis namens Velotalent uit Polen. Pakte daar ook een puntje mee. We gaan ons opmaken voor de eerste doorkomst hier op Waterslei. Er zijn er nog 4 ronden te rijden. Zometeen bij Passage nog 400 te doen. Doen we uiteraard met Chapeau Catering, maar ook met Grabbels Vastgoed. Met Getpla, U-Afbouw Professionals en ook MH Road Styling. Onbegrensd in reclame. De verder medewerking van Lokabouw, duurzaam in bouw en verbouw. En Jacques van der Ooit, potatoes. Maar ook PK Keukens en EP-tummers zijn fijne sponsoren in deze Waterslei Challenge. We hebben voor de juniorenmannen zometeen nog 4 ronden te rijden. Nog altijd de beide mannen aan de leiding. En we gaan er het klokje eens mee pakken. Hier zometeen bij deze beide mannen. Hier zijn Wedekind samen dus met Cyril Hoogwerf. En die hebben nog 4 ronden te rijden. 4 ronden nog te doen en we gaan er het klokje bij pakken. Laatste week verschil 15 seconden. The last gap was 15 seconds. Here is the bunch with still 4 more laps of racing to do. Encore 4 tours. 7 seconden. 7 seconds at this moment is the gap. 7 seconden het verschil. En allemaal met nog een 4-tal ronden te rijden. 4 more laps of racing to do. Encore 4 tours. 4 giri. 4 ronden zijn er nog te rijden voor de juniorenmannen. Deze Waterslei Challenge, de tweede etappe. 4 ronden nog te doen. 2 leiders, 7 seconden achter naar het jagende peloton. Verschil op dit moment dus 7 seconden. Mannen in de probleempjes vroeg al in de wedstrijd. De nauwe schoentjes, onder andere hier bij Levi Offermans namens het regenteam Zuid. 7 seconden het verschil. Hier de mannen die er ook af lijken te waaien op dit moment. Met nog een 4-tal ronden te rijden. Dus ook de nodige renners hier tussen de volgende caravaan. Het eindje wel zo voor de teamcars. Riders between team cars, hier onder andere dezelfde formatie met Datis Soltis en ook Nathan Kidalska. De beide mannen dus namens Velotalent. Hier dus met de Passage zijn er nog 4 ronden te rijden. 4 more laps of racing to do. Encore 4 tours. 4 ronden zijn er nog te rijden. Als de auto's hier gaan passeren, wachten wij uiteraard ook op de doorkomst zo meteen van de bezemwagen. En dus zoals al eerder aangegeven, de nodige coureurs ook tussen de volgers caravaan. Waaronder dus de nodige mannen van Velotalent Cycling Team zitten in te nauwe schoentjes in deze tweede etappe. Vroeg in de aanvang, want we hebben pas 1 rondje gereden. Er zijn nog 4 ronden te doen. 4 more laps of racing to do in de second stage. We hebben nog 4 ronden te rijden. Als we hier ook zo meteen de ambulance zien naderen, uiteraard ook de teamauto's langs de dunne onder andere van Chapeau Catering, van CSU, van de Ridley Bikes en uiteraard ook van Waterslei Sports and Talent Park. 4 ronden zijn er nog te doen. We wachten nog op het passage van de bezemwagen die nog niet is gepasseerd. Klokje ziet u de huidige stand van zaken met het achterstand ook. Het klokje loopt mee vanaf de eerste renner die hier zijn gepasseerd. Die begonnen aan de 4 rondes die nog resteren in deze tweede etappe. Met de 2 man dus aan de leiding, Hoogwerf en Wedekind. Maar die werden al gevolgd op 7 seconden onder het peloton. Onder aanvoering daar van Leander de Gent en Rens van der Staal. Still waiting for the broomwagon. De bezemwagen moet hier nog passeren, dus hou het parcours nog vrij alstublieft. We are still waiting for the broomwagon. Deze wagen moet hier nog gaan passeren, dus dat betekent dat we nog achter de afzettingen blijven alstublieft. Daar kijken we richting de bezemwagen en die heeft dan ook hier bij Passage nog 4 ronden te rijden.